Hello? Hello? Wie is daar? Luister eens naar me. Zeg, ik wil slapen. Laat me met rust. Oké. Wacht, kom terug. Wat is het? Luister gewoon even naar. Ja, ik heb hier geen tijd voor. Prins van het Koninkrijk der Waterlanden. Ik moet morgen trouwen en ik eis mijn dag terug. Maar een beetje uit mijn slaap houden met die nonsens. Ik heb nog wat beters te doen. Het is van landsbelang dat ik morgen trouw. Alles is al geregeld. Een ring, een pak, een eigen landgoed, een huwelijksreis, een erefunctie bij de staat. Voor haar en voor mij. Schijnt van goede komaf te zijn en niet eens onaantrekkelijk. Wacht even. Je kent haar niet eens? Nee. Ze is voor me uitgezocht door mijn ouders. Ze is van adel, dat is het enige dat ik zeker weet. En morgen ontmoet ik haar voor het eerst. Hoe kan je nou zo blind op je ouders vertrouwen? Je hebt toch zelf ook gevoel? Zij regeren dit land en zorgen goed voor hun volk. Dan zullen ze toch zeker ook weten wat goed is voor mij. Ik kan toch niet zomaar met de eerste de beste stewardess trouwen? Ah, dat is alles met peren vergelijken. Dit gaat over je leven. Je moet je eigen leven regeren. Dat kunnen je ouders niet voor je doen.
Ja, maar wat moet ik dan morgen zeggen? Ik kan niet de hele bruiloft zomaar afblazen. Oh, slappe zak. Het is kiezen of delen. Als jij er niet mee ophoudt, dan hou ik er mee op. Dat doe je toch niet. Je weet wel, volg je hart. Landgenoten, ik ben zeer verheugd dat u in grote getale naar deze bruiloft gekomen bent. Echter, ik moet u tot mijn grote spijt mededelen dat dit huwelijk niet voltrokken kan worden. Gisteren hebben mijn verloofde en ik, in goed overleg, besloten deze bruiloft niet door te laten gaan. Omdat zij zich naar eigen zeggen nog niet klaar weet, en dat misschien ook nooit zal zijn, om de verantwoordelijkheid te dragen van het huwen van iemand met mijn positie. Wij hebben besloten de verloving te verbreken. En zijn als vrienden uit elkaar gegaan. Dank u wel.